We zijn hier in Hulst. We staan bij de prachtige ruïne van de Keldermanspoort. Nu is het nog erg rustig en leeg, maar op 29 augustus zal hier een heus House Festival plaatsvinden. We gaan in gesprek met Kevin en Robert, de bedenker en een van de organisatoren van Festival. Welkom Kevin en Robert. We gaan vandaag praten over Festival, wat hier op 29 augustus zal plaatsvinden. Wie van jullie twee heeft House Festival bedacht? Ja, Kevin heeft het eigenlijk bedacht. Ja, dat is eigenlijk een beetje een lang verhaal, maar ik zal het proberen kort uit te leggen. Ik ben een paar jaar geleden begonnen een DJ-act Funky Spinners, samen met een vriend van mij. En dat is dan house muziek die wij draaien met disco-invloeden en funky-invloeden. En je merkt gewoon als je een beetje opkomend bent in dat genre, dat het heel moeilijk is om een plek op een podium te krijgen hier in de buurt om eens je muziek te kunnen laten horen. En ik zat toen bij Robert bij Bobby's Bites en toen was ik dat idee een beetje aan het vertellen van ja, bij de Keldermanspoort lijkt me wel een gaaf decor om daar een housefestival te organiseren. En ik legde het plan uit en Robert was gelijk helemaal mee. Dus zodoende is toen eigenlijk het plan geboren. Oké, leuk. En Robert, jij hebt ervaring met dingen organiseren in Hulst. Dus voor de hand liggend dat jij hiermee gaat helpen, denk ik? Ja, zeker. Toen Kevin het uitlegde, ja, werd ik eigenlijk gelijk enthousiast. En lijkt me iets heel moois om in Hulst neer te zetten en een heel mooi festival van te maken. Ja, en ja, goh, we gaan dat hier op de Keldermanspoort allemaal meemaken. Waarom hebben jullie gekozen voor de Keldermanspoort als locatie? Ja, het is eigenlijk gewoon best een unieke locatie zoals je kunt zien. En ik was een beetje over verwonderd dat nog nooit echt iemand hier het idee heeft gehad om hier iets te organiseren. En ja, ik zie dat helemaal voor me, dat je hier eigenlijk het podium hebt en de DJ's en dan mensen die kijken hier naartoe. En dan het stukje Hulsters cultureel dat erbij betrokken wordt, dus heel gaaf. Ja. En ja, goed, het is een house festival. Waar moeten we precies aan denken bij house? Ja, er zijn nogal wat verwarring over. Dat heb ik zelf op onze Instagram pagina festival.inhulst ook gezien. Mensen associëren house nogal snel met een beetje hardcore en hardstyle. Hele snelle beatmuziek, dat is het totaal niet. Het zit eigenlijk wel laagdrempelig, het is goed dansbaar, het is ontstaan in de jaren 80. Je hebt verschillende invloeden house, dus je hebt disco house, je hebt afro house, tech house. Je moet ervan uitgaan dat dat gewoon dansbaar is, groovy bassline, lekker dansbaar. Voor iedereen is dat echt wel toegankelijk. Oké, leuk. Je vertelt dat je zelf bij de Funky Spinners zit. Ga je zelf ook op het podium staan? Dat was wel de bedoeling, ja. Daarom ben ik dit eigenlijk ook een beetje gestart. Dat wij ook hier in de buurt mensen een podium kunnen geven die dus ergens anders moeilijk een podium krijgen. Dus die willen wij een kans geven om hier te komen draaien. Oké. En hoeveel verschillende DJ's hebben zich aangemeld voor het festival? We hebben er 7 op de line-up. Dus, en ook verschillende house-stijlen draaien ze. Vooral uit de buurt hebben we mensen, maar ook uit de regio. Dus er komt ook een DJ uit Antwerpen en een duo uit Gent. En ja, dan hebben we hier nog een paar lokalen, dus we hebben best een mooie line-up. Goh, je vertelt dat er 7 DJ's komen. Hoe laat begint het festival eigenlijk? We starten om 3 uur 's middags en om 10 uur 's avonds sluiten we af. Dus we hebben voldoende tijd om iedereen een podium te geven. Ja, leuk. En ja, hoe moet ik het zien? Moeten mensen een kaartje kopen vooraf of hoe gaat dat in zijn werk? Nee, het is volledig gratis toegankelijk, dus iedereen is welkom en iedereen mag komen wanneer ze willen. Nou ja, festival is een gratis festival, maar hoe wordt het allemaal bekostigd dan? Het wordt grotendeels bekostigd door lokale sponsors. Dus we hebben hier in de buurt gekeken wie er allemaal een bijdrage willen leveren. Want dat is eigenlijk ook een idee en het mooie van het festival. We proberen zoveel mogelijk lokale initiatieven in te zetten. Dus we hebben heel veel sponsors uit Hulst en omstreken. We hebben een stukje subsidie. Samenwerkingen. Dus we hebben ook, ja, dat is en gewoon niet in geld zeg maar, wordt er gesponsord. We hebben Scalda bijvoorbeeld, die hebben een deel meegeholpen aan de promotiefilm. Dus we proberen echt wel mensen in te zetten die een bijdrage kunnen leveren aan het festival.
Ja, leuk, leuk. En mochten mensen, bezoekers het nou zo fantastisch vinden, is er een mogelijkheid dat ze ook nog kunnen bijdragen op een of andere manier? Jazeker, er zal een QR-code komen die gescand kan worden op het evenement zelf. Waar mensen nog een vrije bijdrage kunnen doen als ze het heel erg leuk vinden. Oké, dat is mooi. Maar waarom kiezen jullie ervoor om het gratis te doen? Nou ja, ik ga zelf ook wel regelmatig naar festivals. Naar festivals. Het ligt al zo in de mond festival, maar naar festivals. En je merkt gewoon dat alles best wel duur wordt. En ook voor de jongere publiek is het gewoon... een kaartje is al gauw €50 en dan heb je verteer nog die dag. Dan kom je zo €100-150 is niks meer. Dus we hadden eigenlijk het idee om het dan gewoon wat laagdrempeliger te houden. En de muziek doet zijn werk en dat iedereen gewoon lekker hier kan komen en een biertje kan drinken of een ander drankje. Goedkoper dan op de grotere festivals. Ja, en je zei het net zelf al, een festival. Hoe is de naam festival tot stand gekomen? Nou, dat heeft eigenlijk mijn partner bedacht. We waren thuis een beetje aan het praten en die kwam ineens met het idee festival. En op zich, je hebt de vesten, vestingsfeesten. Heel veel zit het woord vest in, dus we hebben gewoon gekozen voor het festival. En ik heb dat voorgelegd aan Robert en die vond het idee ook geweldig. Zeker. Oké, super. Nou, zo te horen is het heel veel werk om zoiets tot stand te brengen. Maar ja, jullie hebben waarschijnlijk heel veel helpende handjes nodig. Hoe zijn jullie daar allemaal aangeraakt? Ja, we hebben het rondgevraagd bij verschillende mensen en iedereen was eigenlijk enthousiast om te komen helpen. Vrijwilligers die hebben zich aangemeld, dat is voornamelijk carnavalsvereniging Spuit 11. Die komen ons overal mee helpen die dag. Oké, dat is wel fijn dat mensen zo bereidwillig zijn om te helpen. Ik las op de Instagram-pagina van Festival ook iets over een DJ-contest. Wat houdt dat precies in? Ja, we hebben in het begin van dat we het festival een beetje gestart zijn, hebben we ook een DJ-contest uitgeschreven. Zodat we mensen hier uit de buurt, maar ook verder uit Nederland en zelfs buitenland kregen we ook aanmeldingen. Zich kunnen opgeven. En dan hebben we 20 inzendingen hebben we gehad. Die hebben we allemaal individueel beoordeeld. En daar hebben we uiteindelijk een winnaar uitgekozen. Dat is Caracas geworden. Die draait Afro House. Dus die gaat de dag ook openen. Van 3 tot 4 draait hij. Dus hij was de winnaar van de DJ-contest. Oké, super. Ja, festival is eigenlijk in hetzelfde weekend als de vestingsfeesten in Hulst. Denk je niet dat dit elkaar gaat bijten? Nee, wij denken eigenlijk alleen maar dat het elkaar gaat versterken. Meerdere mensen zijn al op de been en er komen er voor ons hopelijk ook meer dan genoeg op de been. En iedereen kan overal naartoe. En dan worden de vestingfeesten weer iets in heel de stad. Dat is ons idee erachter. Ja, het is gewoon elkaar helpen en samenwerken en versterken. Dat het gewoon van heel de breedte van links tot rechts in Hulst benut wordt, zeg maar. En we hopen eigenlijk uiteindelijk ook dat het, als het hier klaar is, dat er nog een deel van het publiek naar de markt gaat, zeg maar, om daar verder te kunnen feesten. Oké, jullie vertelden net dat het festival toegankelijk is voor iedereen en gratis. Hoeveel mensen mogen er op het terrein? We hebben in de vergunningaanvraag hebben wij 500 bezoekers aangegeven. Dus ook omdat het onze eerste editie is, we weten ook niet hoeveel mensen dat er gaan komen. Dus ik zou zeggen, als je erbij wil zijn, wees op tijd, want ik hoor wel veel geluiden dat het druk kan worden. Aan de ingang krijg je een bandje. En dit bandje dient niet als toegangsticket, dus dat is echt voor de alcoholcontrole. Dus 18 plus, dan krijg je alcohol, onder de 18 niet. Dus iedereen die 18 en ouder is, die krijgt een bandje. Ga je terrein af en je komt terug en er staan 500 man op het terrein, dan geldt dat niet als bandje dat dat het toegangsticket is. Dus dan moet je eventjes wachten op de beurt dat er iemand weer af is, zeg maar. Ja, maar eigenlijk, het is natuurlijk zo leuk, niemand gaat weghouden vanuit, toch? Dat hopen wij. Dat hopen wij. Inderdaad. Dat is de bedoeling. Nou, dankjewel Kevin en Robert voor dit interview. We gaan elkaar zien op 29 augustus bij de Keldermanspoort in Hulst. Zeker. Dankjewel.